TV! Ja jongens, super tof dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video hier op Zandstraat TV. Ook de Aquamundo van Centerparks Park Eifel komt aan bod. Het is een iets wat kleiner bad, maar wel een heel leuk bad en ontzettend mooi gedecoreerd. Ik ga jullie vandaag weer laten zien hoe het hier eraan toe gaat. Ja jongens, we beginnen onze reis van deze fantastische Aquamundo vanzelfsprekend in het kinderbadje. Normaliter zijn natuurlijk de zwembaden van Centerparks gebouwd met een hele grote koepel. In Park Eifel doen ze het net even wat anders. Hier hebben ze twee kleine koepels aan elkaar geschakeld. Het is wel een heel plus effect. Twee glijbanen telt deze Aquamundo. Ze zijn ongeveer allebei hetzelfde. Dus je kan hartstikke leuk tegen elkaar racen. Jongens, dat is de tsunami. Even tijd voor een pauze. Het is tenslotte vakantie. Hey jongens, het bezoek aan deze compacte maar zeer fijne Aquamundo is bij deze geëindigd. Ik dank jullie weer hartelijk voor het kijken. Doe alsjeblieft de welbekende blauwe duim omhoog. Abonneren kun je doen door op de knop te drukken hier naast me. En wij zien elkaar natuurlijk de volgende keer weer in de volgende video. Tot ziens!